Een harde boodschap vandaag. De brandweerpost van Cadzand moet dicht. Er is behoorlijk geïnvesteerd, zeker ook door de vrijwilligers zelf, om te proberen nog extra nieuwe mensen te werven. Maar we zien gewoon dat dat onvoldoende lukt. En verder vandaag. Irritatie en onbegrip in Terneuzen. En meekijken bij de mobiele eenheid. Goedenavond. Er zijn te weinig vrijwilligers om de brandweerpost in Cadzand nog langer open te houden. Dat hebben de veiligheidsregio Zeeland en de gemeente Sluis vanmorgen in een persconferentie bekendgemaakt. Het besluit zorgt voor veel onvrede bij de brandweerlieden zelf. De vrijwilligers die nu nog de post in Cadzand bemannen, hebben het besluit gisteravond gehoord. Ze zijn teleurgesteld, ze zijn ook verbaasd en ze vinden het onnodig. Ze gaan er alles aan doen om te proberen om het besluit alsnog terug te draaien. Dat snap ik, want het is altijd groot nieuws. Het komt altijd als donderslag bij heldere hemel. Maar tegelijkertijd, het zat ook wel in de lijn van de verwachting. We zijn heel lang met elkaar in gesprek hierover. Een aantal jaren terug heeft de brandweer ook nog extra aandacht gevraagd voor de situatie in Cadzand. Heeft de gemeente ook financiële middelen beschikbaar gesteld om de kazerne een update te geven. Dat is ook uitgevoerd. Dus er is behoorlijk geïnvesteerd, zeker ook door de vrijwilligers zelf, om te proberen nog extra nieuwe mensen te werven. Maar we zien gewoon dat dat onvoldoende lukt. Beroepsbrandweer op de post zetten is volgens de veiligheidsregio geen optie. Bovendien heeft de sluiting van de post volgens de brandweer maar weinig invloed op de veiligheid in het dorp. Ja, dat snap ik, dat gevoel van die mensen. Hè, maar de feitelijke situatie was al een tijd zo, hè, dat de post er heel vaak niet uit kan. En die veiligheid is wel geregeld, omdat we 3 flankerende posten inzetten. En die komen naar Cadzand. Dus de brandweer komt altijd. Zijn die dan op tijd? Daar gelden wettelijke normen voor de opkomsttijden van de brandweer. En die halen we voor 95% zou ik zeggen. In een klein deel gaan we die met 1 minuut tot 3 minuten overschrijden. Ja, en daar moeten we ook extra maatregelen treffen, risicobeheersing, om daar nog beter op te letten. De definitieve beslissing over de sluiting valt deze zomer. In Middelburg is vannacht een ramkraak gepleegd bij juwelier Siebel. De bewoners van de Lange Delft werden rond 4 uur opgeschrikt door een harde knal en glasgerinkel. Een auto reed achteruit de pui van de winkel binnen. De daders gingen er daarna vandoor. Of ze sieraden hebben buitgemaakt is nog niet duidelijk. De politie doet onderzoek en bekijkt ook naar de verschillende camerabeelden. Timo de Jong, hier te zien op archiefbeeld, is tijdens de 5e etappe van de Giro d'Italia afgestapt. De wielrenner uit Goes heeft te veel last van zijn pols om door te gaan. Dat is pijnlijk voor de Jong, want hij reed voor het eerst een grote ronde, maar kwam in de 3e rit al ten val. En Erik van Merriënboer wordt de tijdelijke burgemeester van Rozendaal. Hij vervangt Mark Buijs, die eind vorige maand zwaar hersenletsel opliep bij een fietsongeluk in Scharendijken. Van Merriënboer was tot eind vorig jaar de burgemeester van Terneuzen. Hij stapte daarop na een conflict over de komst van een asielzoekerscentrum. De hoop was dat na het vertrek van Merriënboer de rust in Terneuzen terug zou keren, maar dat is nog geenszins het geval. Gisteravond liep de PVV-fractie demonstratief de raadzaal uit tijdens een debat. Verkenner Eppie Klein presenteerde die avond zijn eindverslag voor een nieuw gemeentebestuur. Maar eigenlijk kwam hij voor niks. Want de huidige collegepartijen hebben het heft al in eigen handen genomen en gaan nog eens 4 jaar met elkaar verder. De 7-koppige PVV-fractie in Terneuzen kon het debat over de coalitievorming naar haar eigen zeggen niet meer aanhoren en verliet de gemeenteraadsvergadering. Volgens hen was het een schijnvertoning en een toneelvoorstelling. Ondanks dat de PVV de grootste is geworden bij de gemeenteraadsverkiezingen, zou de partij van meet af aan buitengesloten zijn. Het is gewoon 1 grote toneelshow. Nou, en ik gaf net al aan, we hebben geen kaartjes gekocht. We gaan er niet aan deelnemen, blijven nemen. Als 4 partijen elkaar gaan vasthouden en zeggen we hebben 16 zetels en D66 ondersteunt dat, dan kan ik niks anders doen dan we gaan uit deze toneelvereniging. Maar opstappen uit een raadsvergadering, dat doe je niet, was de reactie. Snapt u het? Nou, eigenlijk niet. Snapt u de emotie? Ik snap de emotie, maar de emotie zit ook aan de kant waar je de verwijten allemaal naartoe gooit. Dat vind ik altijd jammer. Je moet er gewoon bij blijven. Maar het is aan de PVV en ik spreek daar geen waardeoordeel over uit. Ik betreur het ten zeerste. Het is de grootste partij in deze stad. We zijn bezig met een democratisch debat, een democratisch proces. Dan spreek ik altijd de hoop uit dat alle partijen blijven. Dat iedereen zijn woordje kan doen en ook deelneemt aan de besluitvorming. Dus ik betreur het zeer.
Ik praat erover verder met collega Ariane Lafortia. Ariane, de PVV die liep boos weg, maar er was veel meer kritiek. Ja, bijvoorbeeld andere oppositiepartijen die zeiden van luister, we hebben als hele gemeenteraad gevraagd om een verkenner. Die gaat dan vervolgens aan de slag en dan breken de coalitiepartijen dat eenzijdig, breken ze dat af. Maar ja, beste coalitiepartijen, jullie gaan daar niet in je eentje over. Dat is ook een zaak van die andere partijen in de gemeenteraad. We hadden daarover moeten overleggen, want wij hebben ook recht van spreken. En ze zeiden ook die gesprekken zijn altijd waardevol, dus had die man dan gewoon zijn werk laten doen. Bedankt Abby Klein voor je moeite. Want de coalitiepartijen serveerden de verkenner al na een paar weken in feite keihard af. Ja, ik denk dat het een teleurstelling is omdat je onvoldoende als raad met elkaar hebt nagedacht van welke opdrachten, welke onderwerpen binden ons samen. Dan komt er een telefoontje, laat maar meneer Klein, we doen het zelf wel. Ja, en dan komt het telefoontje. Nou, zoals ik zojuist ook in de toelichting zei van hoe bedoelt u? Ja, het is over. En dan denk ik van oké. Maar volgens de coalitiepartijen stuurde verkenner Klein te veel aan op een coalitie met de PVV, terwijl zij nadrukkelijk hadden aangegeven dat niet te willen. Was er een coalitie met de PVV mogelijk geweest? Wat was uw inschatting? Ja, ik heb zelfs gezegd dat er maar één fractie is die de PVV volledig uitsloot. En een aantal fracties heeft gezegd van oei, op een aantal onderwerpen moeten we wel met elkaar in gesprek. En ja, dat is niet gebeurd nu. Ja, maar goed, Ariane, de trein dendert door. Hè. Jeroen de Buk die gaat nu een nieuw college samenstellen. Hoe gaat het eigenlijk in de rest van Zeeland? Nou ja, ook daar dendert het door. Hè. In Rijmerswaal bijvoorbeeld is gisteren zonder veel problemen een bestuursprogramma gepresenteerd. Maar je ziet bijvoorbeeld in Sluis, er is het helemaal vastgelopen. De verkenner daar, of de informateur, die heeft daar de mensen een week afkoelingsperiode gegeven. Want ze komen er daar niet uit. Blijkt veel oud zeer te spelen. Bijvoorbeeld over een VVD-wethouder die een aantal jaar geleden is weggestuurd. De verkenner heeft gezegd van we komen over een week wel weer bij elkaar. En dan moeten jullie maar laten zien of jullie al die oude ruzies achter jullie kunnen laten. En of jullie met een schone lei toch een bestuur willen gaan formeren. Maar ja, het is de vraag, Floris, of dat lukt. Want Sluis is een gemeente. Nou, daar hebben ze nogal wat bestuursconflicten. Dus we zijn er nog niet overal in Zeeland. Ariane, dank je wel. De politie heeft vorig jaar meer geweld gebruikt dan het jaar ervoor, vooral bij aanhoudingen. De politie Zeeland-West-Brabant heeft iets meer dan 1600 keer geweld gebruikt. Begin van de maand werd ook bekend dat tegen de politie meer en heftiger geweld is gebruikt. Volgens de politie heeft hun optreden altijd te maken met het gedrag van de ander. Verdediger Jeffrey Teunissen is er zaterdag niet bij als Kloetingen de kampioenswedstrijd speelt. Hij heeft een scheurtje opgelopen in zijn hamstring, bleek uit een echo vandaag in het ziekenhuis. Teunissen liep de blessure op vorig weekend tijdens de wedstrijd tegen Groene Ster. De 22-jarige verdediger uit Renesse is belangrijk voor Kloetingen. Hij miste nog geen wedstrijd dit seizoen. Je ziet ze bij demonstraties, bij voetbalwedstrijden en grote evenementen als het uit de hand loopt. De mobiele eenheid van de politie. Een speciale afdeling die bestaat uit gewone politieagenten, maar die hebben dan wel extra opleidingen gevolgd en ook regelmatig een trainingsdag. Nou, daar waren we bij. Voor de veiligheid van de agenten zijn ze wel onherkenbaar in beeld gebracht. Dat is wel de 02. Soms is het een hele saaie nachtdienst. Maar soms sta je ook in het heetst van de strijd vooraan bij rellen, bij PSV of bij NAC. En dan is het toch dat stukje herstellen van de openbare orde, het groepsgevoel, het optreden, dat geeft toch ook wel een kick. Chris is politieagent in Zeeland, maar kan ook worden opgeroepen voor een geplande of spontane actie van de mobiele eenheid. Op dit oud terrein van Defensie in Noord-Brabant oefent hij met andere ME-leden van verschillende korpsen uit het zuiden van het land. Daar hoort natuurlijk ook de juiste uitrusting bij. De outfitcheck van een ME'er. Arm- en schouderprotectie zit hierop. Altijd de helm op. Handschoenen, handen beschermen. Je gasmasker heb je altijd bij. Net gezien dat er traangas ingezet kan worden. En uiteindelijk hebben we ons schild. Dus een rotanschild. En de lange wapenstok. Het is niet altijd spanning en sensatie. Afgelopen weekend heb ik nog een hele nacht in Amsterdam rondgereden om objecten te bewaken.
Dat was niet zo heel spannend, maar ja, dat hoort er ook wel eens bij. Maar spannende momenten zijn er zeker ook. Dat kan een voetbalwedstrijd zijn in het land, maar ook een klus in onze provincie. Een voorbeeld is de Sinterklaasintocht in Ierseke 2 jaar geleden. Daar stonden voorstanders en tegenstanders van Zwarte Piet lijnrecht tegenover elkaar. Wij stonden tussen de demonstranten en de mensen die de intocht van Sinterklaas door wilden laten gaan. En er werden natuurlijk, zoals wel bekend is, werd er met eieren gegooid. Ja, niet alle worpen gingen goed en wij waren daar wel onderdeel van de eieren die we hebben ontvangen. Ja, dat is gewoon vervelend. Dat is niet het leukste aan zo'n ME-inzet. Ook de rellen tijdens de jaarwisseling in coronatijd in Arnhemuiden zijn hem bijgebleven. Daar hebben we flink opgetreden ook met de ME. Die was ook wel, dat was ook wel bijzonder dat een kleine groep jeugd en jongeren zich in één keer zo tegen de politie keerden en ook gewoon weigerden om te luisteren. Dat gaat dan in één keer in korte tijd heel heftig tekeer. Vast! Vandaag naar de grond! Naar de grond! Die bike! Voor Chris is het een bewuste keuze geweest om zich aan te melden voor de ME. Ik ben ervan overtuigd dat als je de ME-opleiding volgt, dat je daar ook een betere agent van wordt op straat. Je leert heel goed samenwerken, groepsoptreden, wat je ook gewoon tegen kan komen tijdens een horecadienst in het centrum van Middelburg. Ja, je samenwerking wordt beter en je vaardigheden ook. Het aandeel van Zeeuwse agenten bij de mobiele eenheid is niet groot, maar wel belangrijk. De politie is daarom nog altijd op zoek naar agenten die zich bij de ME willen aansluiten. Via onze social media kanalen kun je de komende weken de Zeeuwse politieagent en ME'er Chris volgen. Vandaag aflevering 1. Nou, de natuur kon zijn geluk niet op vandaag. Na werkelijk kurkdroge weken viel er nu een flinke plens water. Niet zo fijn voor ons natuurlijk als je naar buiten moest. Naast die regen was het namelijk ook nog behoorlijk fris vandaag. Morgen vallen er vooral in de ochtend nog wat buien. In de middag wordt het dan vanuit het noordwesten wat droger. Wel blijft het opnieuw fris, 12 of 13 graden. Vrijdag is ook een frisse en wisselvallige dag. Met opnieuw dan ook veel buien. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Het laatste Zeeuwse nieuws dat vind je natuurlijk altijd online in onze app en ook op omroepzeeland.nl. En ik wens je voor nu nog een heel fijne avond.